Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Het is weer zoiets, beste kijkers. Aanpoten met ton. Het ruikt hier verheerlijk. Dat wil niet zeggen dat hier het eten wordt gemaakt. Nee, het zijn de bloemen. Die geven de goede zin. Fluitend naar boete toe. Echt lekker gaan werken boete. Zelfs ik wil naar boete gaan werken. Hey Diana. Vakantie in eigen tuin? Nou, ja. Hoe ga je er met naartoe? Ja, we zijn zelf nu ook toe een eigen tuin nog eens links en rechts gaat adempoten en ja, gaat lavendeltjes van Zino in de tuin aan het zitten en het kijken bij ons wordt ook wel eens wat kapot gaat en aangevuld moet worden. Dus ja, dat was eigenlijk nog het voor op vakantie op Balkonia, hè? Op het balkon met dat ding, likbed neer en klaar. dadelijk zo'n likmat ertussen. Viet zo'n ding. Ja, zo'n hangmatje. Zo'n hangmatje bedoel ik, ja. En dan, dan waan ze zich helemaal in Griekenland, hoor. Ja, beste kijkers, ik denk dat ik Annie dat maar adviseer. Hangmat ertussen en Tony ligt dan is het niet ton in Griekenland op het strand, maar ton in de tuin op de Oranjelaan. Ah, ik zie in de bier is het ook al aangekomen, hè? Ja, zeker. Een bierhotel, ja, wat is er nu met een bierhotel, Diana? Ze nestelen zich daar en ja, dan kunnen ze eikens liggen. En daardoor kunnen ze dan ook weer meer gewoon bestuiven. Wie meer wiekens er zijn, wie meer dat bestuif kan worden. Heel veel reservaties hebben we al gekregen, reserveringen. Dus we zijn eigenlijk al behoorlijk vol gebookt. Ja, en nu komt de vakantietijd ook nog aan, dus ja. Dus kijken wie we dat gaan organiseren. Wie lang blijven die zitten daar? Ja, totdat ze eigenlijk weer terug naar huis moeten. Oh, dat is een hele tijd. Ja. Diana, heb je nog wat plaats hier voor een palmboom? Ja, Ton, overal is wel een plaatsje voor te vinden. Nee, ja goed, de tuin wat we hier aangelegd hebben is eigenlijk een palmboom. Dan zit ik hier gewoon op het terras erbij, maar het is niet echt geschikt voor bij ons in de tuin. Ja, ik krijg toch wel een klein beetje feeling met zo'n palmboom. Ik krijg toch een beetje feeling van vakantie, hè? Dat is zeker, daarom, om het idee op te wekken. Hè? Nee, merendeel hier de tuin van onszelf, er zit eigenlijk vrijwel ieder plantje in wat we ook verkopen. Natuurlijk wel gegroepeerd en qua kleur en nu echt uitgezet. En, ja, eigenlijk verrast me dat niet sowieso, Diana, dat ze me dat zo vertelt. Want toen moest ook het over wat ze verkupt, moest ook het van weten, vind je? Ja, zeker. Toen moest ook het vies kunnen geven. Ja, uiteraard. En ook moest ook natuurlijk de klantje laten zien van kijk, zo ziet het uit als er een bij in de tuinpoort. Ja, ik kan nu bijvoorbeeld zien bij dat gras, die donkere plekken is dat waar opnieuw is ingezaaid. Hier is een heel stuk is het nu ingezaaid, ja. En dus is ook inderdaad, hoe de grond rijker is, dan groeit het gras natuurlijk ook veel beter. Natuurlijk moet er ook beregend worden. Sproeiers die staan op dit moment nog aan. Voeg is op dit moment heel belangrijk voor gras. Ja, en dan moet dadelijk nog eens bemest worden hier ook. En dan is het gewoon een mooi groen tapijt weer. Ja. Maar het is niet de bedoeling nu de grond gaat druiger is dat ze eigenlijk weer veel meer water gaan geven, of wel? Nee, maar het is wel belangrijk nu in deze periode, als er echt een hete periode komt, om het toch regelmatig te beregenen. Ook al hebben ze een bestaand gras of toen hebben ze een pas nu gras aangelegd. En anders krijgen ze die gele vlekken overal. Dus eigenlijk, normaal is de hele dag de zon het gezien, dan moet je s'avonds een beetje versproeien, of niet? Ja, het beste inderdaad is uiteraard in de oven doen. Dat klopt. Ja, wat zit je in de kerwer klaar? Want dat is toch nog een hele hoop, zeg. Ja, een hele hoop inderdaad. Ook het siergrasjes, nou een hele hoop vlinderstroeken. Butlea's en een kleine mini-vlinderstroeken. Die gaan dan nog later in het jaar gewoon niet bloeien. Dan wil ik erachter een hoek maken met alleen maar verschillende kleuren. En hoe ze nog niet zoveel eraan. Natuurlijk een hele partij hortensia's wat ik goed heb gezet, die wat we gaan poten. Stamroosjes ook prachtig. Natuurlijk zien we een lavendel, heb ik nu rondom de plataan in een cirkel gezet. Ja, maar die moest eigenlijk de lavendel sowieso zitten in verband met
Met de onkruid? Of we moeten... Ja, het onkruid, maar ook hier. Dus ik heb nu rondom deze boom een boomspiegel gemaakt. En kunnen we die boom ook beter water geven. Ah, zo ja. Ja. En goed, om dat een beetje op te fleuren, hebben we ook het lavendel zo meer gezet. Maar ja, het is echt zoiets voor een kleine maand. En dan is het echt een en al bloemen en zijn ze ook behoorlijk dichtgegroeid al. Ja. Ja, en verder inderdaad, een aantal, er zijn zoveel hortensia-soorten op dit moment in de verkoop. Geurtes, kleuren, soorten. Ja, en uiteraard moeten we weer niet achterblijven in onze tuin en dan podigt ook een grote partij van. Hey Diana, wat heb ze gedaan? Ja, vorig jaar wie we bij Frank Peters op bezoek waren bij hem in de tuin. Had er mij toch een hortensia metgegeven. En dat is de Hydrangea macrophylla Charming Sophie. En dat is eigenlijk klaar nu voor ook hier in de tuin een mooi speciaal plaatsje te krijgen. Nou, Dus, vorige keer was het één blaadje, was eens kijken wat nu al is. Ja, hij is goed verzorgd geworden. Dus we zijn heel erg benieuwd wat er goed gaat komen qua bloem. Dus Vraaien het in de gaten en verblijven het volgen. Het is toch zien dat Frank een specialist is, hè? Ja, hij is inderdaad een specialist. Dus zal ook binnenkort komt er weer eerder een soortregie met zijn tuinadvies qua hortensia's en poten en sneeuwen en bemesten. Dus vanaf aanstaande zaterdag. Nou, Diana, we zijn aangekomen bij de boom van de week. Wat is dat eigenlijk? Dit is een cornussoort ton. En hij heeft een hele mooie naam, Venus. Oeh, daar stel ik me heel gedachten bij voor. We hebben hier nog een tweede Venus in de tuin staan, maar daar refereert het inderdaad ook her. Ja, dat is ook een bijzonder mooie boom, moet ik zeggen. Ja, het is prachtig. Het heeft gewoon super mooie grote bloemen. Bloeit ook heel lang, bloeit heel erg riek. Ja, dat is echt, is gewoon echt een juweel voor in de tuin. Het zijn sowieso de cornus op dit moment. Er zijn heel veel soorten van. Het is gewoon echt een pracht in de tuin. Ja. Je bloeit hem maar alleen in de voorjaar, Diana? Dat is eigenlijk wel echt een voorjaarsbloeier, ja. Dus het is ook weer een struik die wat ze wil snoeien. Kan ze alleen maar vorm snoeien en doen. En dat moet ze ook meteen direct na de bloei doen. Dus niet dat ze het najaar gaat snoeien, want dan knipt ze de nieuwe bloemen voor het volgend jaar weer eruit. Oké, goed dat je. Mogen ze een venusplanten bestaan in de tuin? Snoeien direct nadat de bloemen eruit zijn, want anders hebben ze het jaar erop helemaal niks. Ja, ze geen Venus. Dat zal heel erg zijn. Ja. Ja, beste kijkers, we zijn er vandaag weer heel snel doorheen. Ik denk dat het werkt uit, Diana. Ja, het weer is geweldig. Dus, als je nu de volgende week geweest, dan kom ik ook in de korte box. En dan doe ik met het t-shirtje aan. Goed. Niet voor te werken, voor de zon. We kunnen weer eens fijn op dat schommelbankje zitten daar en dan genieten van alles wat we doen. Zo is het, ook dat motto. Niet te veel doen, blijf vooral gezond en bedankt voor het kijken. Ja. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.